heb het zelf nog niet echt meegemaakt, een fysiek college. Maar het is wel dat je merkt dat het hier steeds drukker wordt. En dat het studeren weer een beetje terugkomt, gezamenlijk studeren. Dus daar hou ik wel erg van. En ik ben er wel van overtuigd dat als je gewoon met iemand anders gaat studeren die je ook ziet aan het werk, dan ga jij ook aan het werk. Dan hangt er een soort van druk. En dat, ja, dat motiveert mij ook meer. Dus thuis studeren was wel lastig. Ik ben Pebble en ik studeer voor het eerst wiskunde dit jaar. Dus fysiek les, dat vind ik heel fijn. Veel socialer, want het laatste jaar ik vond er eigenlijk helemaal niet zoveel aan. Zeg maar, de stof was wel leuk, dus dat was mooi meegenomen. Maar aan studeren is zeker niet wat ik verwacht had. Het was ergens was het wel prettig, omdat je niet zoveel afleiding hebt. En tijdens het afstuderen kan dat wel bevorderlijk zijn. Alleen als ontwerper probeer je heel veel in het veld bezig te zijn. En dat werd wel heel erg bemoeilijkt, merkte ik. Omdat je niet echt in contact kan komen met doelgroepen om prototypes te testen of dergelijke onderzoeken uit te voeren. Saai. Tenminste, ik ben aan het afstuderen, dus ik moet best wel gefocust zijn op één ding. Dus in dat opzicht was het in het begin best wel fijn. Maar nu aan het einde is het toch wel een beetje suf. Soort van. Het is, ik weet niet, een beetje heel erg veel van hetzelfde. En om hier nu op de Unie te zijn is wel relaxed, want je hebt weer toch een beetje een andere omgeving. Okay, hoe was het de eerste keer weer college geven? Nou, het was heerlijk. Hè, want ik had sinds september geen college meer gegeven. Nou, ik was even in het begin, hoe doe je dat ook alweer? Maar het vond heerlijk. En de studenten over, we hebben het allemaal goed op afstand gehouden. Masker als je binnenkomt en als je uit de zaal gaat. Nee, het was in één woord heerlijk.